Fondoag Jvgrill, je hebt dat... Oh, wacht maar. Wat doe je Fondoag Jvgrill? Oh, da wil ik dan goed zeggen. Vandaag doen we ons Spakj maken. Spakj, bacon. Verkommels doen we op Jvgrill zaken wat we al honderden malen gedaan hebben. Daar werd verkrijgt van stichte verlengen. Ik heb met u eens te doen. Ja, ik heb de lijken toe zo aan het tree, dag, dat het moest en moet. Dit bacon is een zaak voor we bij taub. Als we alles taub rekenen, hebben we bij taub nog maar een halve miljoen gedaan. Ik heb dat 1 miljoen gedaan, Jacob heeft er nog 2 miljoen gedaan. En Opa, we gaan nu een recept verlengen, wat ik aan je gebracht heb. Dat schafft sehr fijn. We hebben ons alles gemeten. Dat is een einfacher proces en dat wordt glad afraden. Dat is bereid. We hebben al ontvangen. Ja. Hier hebben we alles afgemeten voor een 500 stuk bacon. Ja. We hebben een beetje van de reden van het kuurzalt. Veel mensen weten niet wat kuurzalt is. Ja, zo, wanneer je bacon reinmelken deed, dat is niet bloos en zolte en voedig. Dat is niet zoals een barbecue. Kijk. Dit is een proces. En dat proces nennt zich kuren. En dat kuurzalt voor de appelkadetten toe. Dat is niet plus Iriënzout. Kan niet plus een kommen en dit is niet zo'n zout wat je wel gebruiken over je eieren smoort van je eierbroeden doen. Ik geloof dat we je vielleicht niet schön schmaken. Dat zou ik niet festhouden. Ik had het niet gesmaakt. Ik weet niet of je gesmaakt hebt, wat het nennt zich zout. Maar wat dat deed, is dat merkte dat Fleisch al die eeuwige Spezie in zich nentreichen deed. En dan merkte dat ook dat zich dat Fleisch länger hullen deed. Kijk, ja. En dit proces duurt 7 dagen dat we dit kuren laten. Ja, wanneer we dat eenmaal met het alles ingericht en kuren doen, dan je er een ijs opnemen in een los. En dan moet ik iedere dag eenmaal gedraaid worden. Dat je een alarm installeren dat die in alle dagen wat denk je helpen dat te draaien. Dat eenmaal, één dag ene weg, de nächste dag de andere weg. Ja. En nu 7 dagen, als dit dan rijdt, dan moet een schmakjt. Krijgt. Nu is het tijd om onze Spakj hier alle te proberen, onze zout en wat immer dit hier alles is. We horen hier ook met van gereed van het kuurzalt. Dit wat we te zien liggen, we hebben hier afgemeten. Dit recept wat we hier hebben, dit is afgemeten van 500 stuk vlees, van 500 bacon. En waarom wat je tot een screen hebt doen, hoeveel van je dat is, wat we gebruiken doen op een 500 stuk vlees. En wanneer je het hebt of een kleiner, wat je doet is dan wil je dat dan doen om het bloed uit te rekenen, geloof ik. Maar we hebben hier grove kosher zout. Dat is genoeg voor 5 pond Spakj. En dan hebben we hier zwarte peper voor 5 pond. En chilivlakken, gedreide chilis. Wat immer, ik weet niet, dat is buurt wat ik weet ervan. En dan hebben we, dit is dat kuurzalt wat we worden gebruiken. Een beetje maple syrup. En bruine suiker. En ik weet niet, soms van jullie worden zeggen, dat wat zij het Spakj geven. Maar dat niet, dat geeft dat plus een schöne smaak. Dit recept zegt het zwarte peper Spakj, dat is wat dit zal geven, dat is plus wat het alle merkt, plus nog schöner smaak is. Zo nu doen we dit plus alle topperen. En dat zal dan een beetje zo, niet noot, ook niet drie, met zo'n paste, ik weet niet wat we van buurt hebben. Ja, met zo'n werklijch, dat zo wenn je dit met de 7 dagen kuren laten in de fridge, dat het de zoft een beetje uittrekken dat noot. En dat alle weg dichttrekken dat. En voor die oorzaak is dat we wenn je dat zelf draaien, alle dag, eenmaal draaien, dat de noot dichttrekken dat van ene zijde tot de andere zijde hand en terug. En nog een wichtig ding is, wanneer je vielleicht zei je zei je met dingen behouden, en wanneer je dat zijn, dat vraagt me op. Ik zie wat moet ik nog een alarm installeren, en wanneer ik graag zie waar nog. En waar die hoort het immer geloof ik voor je te zien alarm aan te stellen. Hoort wie toch aan gereed? Doe je maar goed wie niet reden van jou.
Ich kann das bloß noch nicht ganz taglassen, Oh, wegen. Mali. Wat wann das Spakj nu nicht wat ganz schön Spakj, bloß wegen hij nicht hat seinen Alarm eingestellt. Einmal in der Nacht tot 3, für 7 Tage, dann ist es Zeit, und dort rekenen. Für eentje van juent, je weet vielleicht auch von Wohnport dat Spakj komt vom Schmien. En dort is, ik leid vangt een beetje apparaten aan en zo ongekomen panzer. Dort is het stuk vlees wat man gebruikt zum Spakj maken. Dat is wat dit is. De koelproces duurt 7 dagen. En omdat we niet merken voor 7 dagen deze video de lijn kijken, weet ik, stel me zo ver, de meeste van jullie willen intussen slopen gaan en dan wil je toch vergeten, hebben we al verder 2 bieten gekürt en die willen we dan nu mal op de rug komen opdoen. We doen het op de rug komen, maar veel van jullie hebben dat vielleicht niet en we hebben dat ook eieren op een kremmelschmeker gedaan. Dat schafft het goed op een kremmelschmeker. De oorzaak dat we op de rug komen doen is, we kunnen dat einfach een beetje leren groeien die we aan doen, dat we die een beetje alle rekenen kunnen. Dat is een part waar we dat op de rug komen doen. So, we doen dit hier zo aan. Het is gewoon zo wichtig dat ik krijg van aak te aak alle smaak zo is. Wegen we dit voor 7 dagen kunnen doen, maar het is oft en dit draaien alle dag, eenmaal draaien, maar dort verspreidt zich dat smaak. So, ik ga een pot aan de ene zijde aan, je wil maar dat even een pot aan de andere zijde. Dat is het meestens wanneer je dat vlees schwien schmeckt. Maar dat is niet, dat wordt het bloos merken zeer schön smaken. So, dit hebben we nu alle top gereed. Dat kuurzout met bruine suiker, met zwarte peper, met gewenelijk zout en maple syrup. En dan nog een beetje chiles vlakken. Dan doen we dat in de ziplock lussen. Dit is een beetje klein, maar ik leid ook wat choppen. Alles wat je overhouden, doe je ook door ze blussen in. En de wichtig part is weten dat afgemeten van hoeveel vlees dat is. Zo, dat wordt zich door goed vertragen, Ola. Zo, schaar het hier zo al in. Nog de lepel afstrikken. Alles doen in. Draai je dat met zo'n touw. Nu mensen ze altijd dat we dit voor 7 dagen kuren in fridge en dat eenmaal een dag draaien. En toen dat we dat niet vergeten, dat eenmaal een dag te draaien, dat is een goed idee een alarm in te stellen, dat je alle dag eenmaal denken hoppen dat. Maar omdat we dit alles in één video krijgen in 1 dag, hebben we hier 2 bieten al rijden gemaakt, wat de rijden zijn toen we op een kremmelschmeker opleiden. De kremmelschmeker is op 150 ingesteld, die worden het nu net doen. En zo willen we dat nu aan voor de nächste watchstunde. Ik kijk maar hoe smaakt het rieken. Zo willen we dat nu door bijna aan voor de nächste watchstunde. Dat wordt ongeveer zo 6 stunden hier. En aan het ziel is dat vlees van bijna wat 150 te krijgen. We mochten er een beetje opdraaien, dat wordt ongeveer 6 stunden hier. We doen het vandaag aan de Spakj met mesquite pellets rekenen. Voor onze toetjek in Paraguay, wat heet dat? Algarrobo. Algarrobo. Ja, Algarrobo. Ik kan het meest niet meer zeggen, voor mij dat is een meest karakter, is een puzzel. Algarrobo, en ik kan het als mesquite pellets. We gaan onze machine gaan, zo waar we die schrett thuis hadden. We zijn dus ongeveer halfwegs aan onze rekentype voor dit Spakj. We gaan een beetje checken waar het zit. Daar het reken. Oh, dat zit smak. Zit plus. Zo nog eenmaal van ongeveer nog eenmaal zo lang en dan blijf ik zal het zeer dicht bij vorig zijn. Dit is de tijd dat we een beetje nu checken we aan Spakj zijn, die worden weer kampen. We zijn nu ongeveer 5,5 stunden. En we rekenen bijna, zo nu willen we een beetje zien hoe heet dat is van hun bijna komt. Oh, dat is heel kicken man. Dat willen we zien. 116, niet ganz, maar 117. We zijn hier aan de dikke hier. 120. Dat is nu ongeveer 120 graden van hun binnenkant en we willen die dort opbrengen bij 150 graden van binnen. Dat is wanneer onze Spakj goed is.
Onze Spakj is nu bij het aanstaan op ons kruimelschmieken boven. Nu is het tijd om den opnemen. Wie heb je gecheckt? Onze grootte van banden, dat is nu op 150. Oh, kijk hem maar hier. Wat zit je voltig. Maai je dit hier zo op? Hij kon dus peper met rekken. Oh, kijk hem maar waar het zit. Ja. Wat ik wel onze Spakj snijden. Is dit een beetje koud? Ja, dat is koud. Dit is een formaschnet, ja? Oh, wat. Kijk die klier wat dat heeft. Smaken, pinkte klier. Ik wil nog een slice, dat lijkt direct aan het stoten smaken, hè? En zo, dit is Spakj, dit is niet barbecue. Zo Spakj, dat moet immer nog gebrood worden. Wees dat is 150 groot intern. Zo Spakj is niemals ganz koor. Dat is schmakjt, maar dat moet nog nieuw gebrood worden. We hebben onze stremel Spakj gesneden, nu hebben we ons brenner hier opgesteld en is het tijd om een beetje Spakj te broeden. Goed. Dit is niet wat met riakjre te doen of is het? Dit is het nieuwe smaak van riakjre. Wat zo'n smakke klier. Zeer strome klier door. Dit is niet Daniel slice dit Spakj. Dit is forma moed. Deze Spakj heb ik dikker gesneden, maar dan kan jeder einer zich zo dan snijden als hij wil. Wanneer je zo'n Fleisch snijdt, dan kan je einer zo dan stellen als hij wil. Maar wanneer einer te fout met massa dat, dan is het doen als wat in jedem zijn goed is, waar dan jeder kennen. En dan wel nog een beetje wat te smaakje hebben. Weet je wat, nu is het eruit dat u een moment naar deze kan. Ik moet me niet lang knauwen. Er zijn zo'n mensen, die laten zich 2-3 maal knauwen. Niet ik. Niet u. Want dat is om eten jet, dan zie ik te hebben. Hier is het, kijk hem op. Dit is nu de vraag van wat we hier doen gaan. We hebben nog een beetje proeven. Zo, wat hebben we nu doen? Spakj riekje. Spakj riekje. Wie deed het? Nou, denk ik nog. Ik maak iets meer smaak. Yes. Oh ja. Salzig, peper. Du musst nicht zu sagen, du brauchst Zucker. Maple syrup is wat Zeit on Ja, dat is weer ook daar. De bruine zakken, meer maple syrup, melkkoekjes zijn in de chili vlakken. Het is goed dat dit dat streng melk. Oh, dat schmeckt gut. Reis, Daar heb ik. salzig. Ik wil niet zeggen, ik vind dat de eieren hier bij op Spakj, gewoon er met zoveel dingen te helpen. Eier, toast. Eieren, toast, rammen onder het vlees er alle te bakken, rammen jalapenos er alle te bakken. Oh. Spakj kon er op zoveel verschillende dingen bakken, er brokken. Wanneer je dit gefällt, wanneer je zo honger, dit is gar nicht schwer te melken. Wir haben hem nu schritt voor schritt gewezen. Wij zo te doen. Daut, subscribe, draadje, klingen. En jullie hebben maar eens nieuwe video's van wat van die ideeën wie we op komen doen. Dit leunt zich. En dat blijft weer Zeer schön, ja. Ik heb eens een meisje niet meer. Schmakjt,